Bijkans 2,5 jaar na de grote brand van Fernandez Bottling Company NV is het de organisatie gelukt om sinds 3 maanden weer zelf softdrinks te produceren. Volgens directeur Alvin Vinnitsjaan stelt de organisatie het geduld van de Surinaamse samenleving zeer op prijs en dat zal merkbaar zijn in 2024. Daar de bottling zelfs weer aan het produceren is, op het niveau als voor de brand, is Vinnitsjaan er zeker van dat het in de behoefte zal kunnen voorzien. De komende maanden zullen we meer en meer verschillende smaken introduceren. Om inderdaad flush te kunnen zijn met waar we waren voor de brand. Qua stills, dus fruit juices, de juice drink, sorry. Dat zal nog iets langer duren. Ik verwacht dat dat 6 tot 9 maanden duurt voordat we op hetzelfde niveau zijn. En qua overall productiecapaciteit, daar kan ik je geen precieze tijdspannen geven, want dat hangt af van hoe snel we kunnen investeren in een volgende bottlinglijn. Vinnitsjaan geeft verder aan dat de organisatie nog een hoop huiswerk heeft om ervoor te zorgen dat de werkplek een gezonde is en blijft en dat het zich kan blijven ontwikkelen in 2024. In 2024 zal de hulp vanuit de Coca-Cola Company blijven komen, zegt de directeur. We werken samen met de Coca-Cola Company die ons binnen die hele supply chain helpt vormen richting onze retailers. Dus in de relatie met die retailers, zowel binnen de horeca, winkeliers, noem maar op, hebben we ook wat stappen te nemen om dat beter op te zetten, zodat we eigenlijk uiteindelijk samen met hun beter de consumenten kunnen bedienen. En dat je op de juiste plek en voor de juiste momenten inderdaad een Coca-Cola product of binnen het assortiment een Fernandez product tegenkomt. Dus dat is erg belangrijk. En dan verwacht ik eigenlijk dat we gewoon als inwoner, als Fernandez Bottling inwoner in Suriname, dat we een beter buurtbedrijf, een betere bedrijf dat richting social responsibility zaken kan doen. Dit jaar begint Fernandez weer met de overige smaken die de samenleving gewend was, maar het kan nog een tijdje duren voor alle welbekende smaken weer op de markt zijn.